Yo allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Ik ben Gerlof en ik zit vandaag op mijn eigen server, play.gerrypvp.nl, die deze zondag om 2 uur open gaat. Dus join allemaal, eerst eventjes snel de Discord, link staat in de beschrijving. Na dat gezegd te hebben, ik wil jullie vertellen, map 2 komt er dus aan. Ik heb een 50% korting gedaan, aangezien veel van jullie thuis zitten. Gewoon heel veel tijd over, je hoeft niet naar school te gaan. Deze korting zal niet vaak meer voorkomen. Eigenlijk gewoon helemaal niet meer boven de 50%, aangezien dat gewoon veel te veel is. Maar voor map 2 hebben we dus 50% korting gekozen. Dat is in principe op alles. Dus laten we beginnen met de crates. Dit zijn de clown crates. Alle crates zijn trouwens beter geworden. De Snowski key is trouwens vervangen door de Chucky key. En we hebben nu Golden Citadel ook helemaal gerevamped. Helemaal balanced. Nou, dit is dus wat je krijgt in de clown crates. De Chucky crates. Al meteen looting 2. Speed bolts. Fire rest potions. Nou, dit kan je allemaal zelf voor geld. Leuk armor. Een clown plus kitje kan je winnen. Een Fortune 3 pickaxe. FE5. Fortune 3 ga ik zo meteen mee verder. Nou, dit is dus de Gerry crate. Een battle axe is een heel leuk item. Looting 3, wat geld, een Joker kit. En ja, een Joker kit. Kijk maar naar Bycraft, die is heel erg nice geworden. Ik laat hem wel even zien. Kit Joker. Dit is de Joker kit, dus dat krijg je dan. Je hebt ook Gerry armor. Op Gerry armor staat een Breaking 4, zoals jullie zien. Heel erg handig voor Colts. Al het gear, stel dit is helemaal kapot. Je kan het gewoon oneindig repairen. Dus dat is ook heel erg relaxed als je een rank hebt. Als je een kot hebt gecapt, dan krijg je een volledige set Gerry armor. En je krijgt 5 kot crates. En uit de kot crates kan je dit allemaal winnen. Een kotbow met power 4 dus. Een kot guide bow. Dat is punch 1 daarop. Farming sword level 4 ook heel nice. Een cold sword sharpness 4. En ja, jullie zien het al. Protection 4 Bard. Dat is ook heel nice. 25k kan je er ook uitwinnen. En 3G crate. En daarmee kan je weer dit eruit winnen. Ook heb je een citadel crate. Nou, die heeft dus fire spec. 10 speed pots. Protection 5. Dus alleen op de chestplate en leggings. Speed 2 boots. Een super kite bow. Oftewel punch 2. Maar ja, die is heel rare als je die krijgt. Ik denk dat er ongeveer misschien 1 of 2 in de hele map komen. Dus die zijn heel veel geld waard. Fortune 3 pickaxe. Die krijg je bij de hoogste rank. Je kan dus dan in de donor mine. De donor mine bevat alleen diamonds. De mine is alleen vanaf clown rank. Dus oftewel vanaf elke donator rank kan je erin. Aangezien clown de laagste rank is. De laagste rank kost nu trouwens ook maar €5,75. Dus dat is ook heel relaxed. Nou, dan ga ik even in game mode 0. Laat ik het even jullie zien. Als je dus mined, fortune werkt dus ook in de mine. Dus stel je hebt de fortune 4 pickaxe uit de Gerry crate. Dus dan verdien je dus heel lekker geld. En dat maakt het grinding aspect een stuk leuker. Dus ja, voor de mensen, dit is dus de donator mine. Super veel diamonds. Dus iedereen die een rank heeft, kan hier lekker minen. Alright, wat we dus ook hebben is de normal mine. Dus voor iedereen zonder rank. Hier zitten veel minder diamonds in, maar het ziet er wel leuk uit. Heel veel ores en zo. En ja, hier zijn ook genoeg diamonds die je kan gebruiken. Dit is volgens mij de normal mine tour. Heb je traders, kan je voor potions hier nog. En de shop kan je sellen. Dus ja, dit is de normal mine. Laten we gaan naar de end. Alright, als je dus slash palm bent gegaan, ben je dus hier. Niet naar boven kijken, misschien schrik je een beetje. Maar dan moet je dus hier door de end portal heen gaan. Ik heb clear glass aan, aangezien we dit eventjes hebben afgeblokt voor de SO2. Als je hier dus een beetje uitgaat, kom je in warzone, word je dan getagd, kan je niet meer terug. Dus pas daar heel erg goed voor op. Hier spannen de skeletons voor speed. Dat kan je dus, je kan geen slash potions, dus je moet dan naar de villager gaan. En daar kan je dan speed 1 potions van kopen. We hebben 2 enderman eilandjes. Hier hebben we de 1. Ik bedoel, magma bedoel ik. Magma is voor fire rest. Dus als je die mobs killt, die kan je dan inwisselen voor fire rest potions. Nou, hier nog meer bones. En naar beneden kan je ook naar beneden gaan. Voor pots. En nog een enderman eiland. Als je vanaf het beginpunt helemaal naar voren gaat, kom je bij de end exit. Dit is de exit geworden. Ik vind hem best wel nice. Een mooie trap naar boven. En dan heb je hier het Blaze Powder Eiland. Misschien. Woensdag de Cold Maze om 8 uur. Vrijdag de Cold End. Zaterdag een Conquest Event. En zondag een Citadel. Hier hebben we dus de End Cold. Ja, hij is best wel vet. Via de achterkant kan je ook nog naar binnen. Dus je hebt 2 ingangen eigenlijk. Pearls doen het hier gewoon. Dus je kan er ook naartoe pearlen. Maar ja. Uiteindelijk weet je niet waar je naartoe moet purlen. En dan purl je in de void. Dus hier kunnen best wel epische gevechten komen. Dus ja, dit is dus zeg maar een stadje. Waar je dus lekker kan ingaan om de kot te cappen.
Citadel is ook de beste crate. Daar kan je ook de beste spullen uit krijgen. Je krijgt er 3 Citadel crates uit als je hem capt. Dus ja, hier gaan echt zieke fights komen, denk ik. Maze Cult, dit is dus de Maze Cult. Ja, je zegt het al, het is een Dolhof Cult. Dit is eigenlijk meer een beetje een Troll Cult. Dat zien jullie ook wel. Dus ja, veel plezier hier. Alright, zijn we nu aangekomen bij de Cult Waterval. Hier ben ik heel erg trots op. Nou ja, je hebt hier verschillende ingangen. Je ziet ook een beetje dat het een waterval is. Een soort van berg. Zo'n molenpost iets. Ja, je kan hier zo in. En dan ben je bij de cap. Je kan ook hier in. Je kan hier naar boven. En ik kan je zo ook vanaf boven jumpen. Je hebt meerdere ingangen. Dus ja, je hebt 1, 2, 3 ingangen. En nog via boven. Nou, ik laat hem eventjes vanaf boven zien. Zo ziet hij eruit. Best wel vet. Alright, dan zijn we nu bij het Conquest Event. Dit is een Capture Event. Even uit de Staff Mode. Conquest start. Nou ja, we gaan de tijden nog wat naar beneden zetten. Ik denk rond de 30 seconden. En dan kan je punten verdienen. Degene die de meeste punten heeft verdiend, die wint Conquest. En die heeft dan waarschijnlijk een aantal Cold Keys. Dus ja, dat is best wel leuk. Ik laat de buitenkant eventjes zien. Ja, het is gewoon een kasteel. En ben je binnen het kasteel, heb je bepaalde capture zones. Dus ja, hier gaan ook hele zieke fights komen. Alright, we beginnen dus, ja, als je een faction aanmaakt, F, create, naam. We hebben maar één rood, dat is de zoutrood. Dan ren je meteen, want je kan meteen claimen als je in de server zit. We doen niet aan walls. Want degene die een hogere rank heeft, die komt eerder in de server. Dus ja, je hebt higher queue priority. Dus stel je koopt de rank, dan kan je eerder in de server, heb je een betere claim. Dus stel je hebt iemand in je faction die een hogere rank heeft, zou ik die laten claimen. Als je zelf niet een hele hoge rank hebt of geen rank. Je kan vanaf 1000 blokken claimen. Dus ja, dat wordt ook hier gedisplayed. Ik ben er voorbij gevlogen. Nou, als je dit zo ziet, claimen. Je kan vanaf hier claimen met F-claim of met F-claim chunk. Wil je met F-claim claimen? Oh nee, dat kan nog niet. Is F-claim chunk. Oh, je moet ook wat geld hebben. FDL. Zo. En dan heb je 1 chunk geclaimd. Met F-map zie je dan hoe groot je claim is. Nou, dit is dan 1 chunk. Dus ja, als je niet genoeg geld hebt meteen mensen inviten, heel je faction FDL typen. En ja, simpel is dat. Dus ja, 50% korting. Ik hoop dat jullie er allemaal bij zijn. Zondag 2 uur. Ik geef namens het Gerp BVP team ook een Loki rank weg. En ja, dat is de 1 na hoogste rank. Dus wil je die rank winnen, drop een like op deze video. Zorg dat je bij de SO2 bent. Abonneer op mijn kanaal met dat belletje aan. Comment ook iets positiefs over de server en waarom je graag die rank wil hebben. En ja, voor de mensen die het niet winnen, er is een 50% korting. Is alleen in deze map 2. Ik heb dus geen idee hoe lang die gaat duren. Maar ja, dit wordt de hoogste korting ooit van deze map. Dus ja, bedankt voor alle support. Dit was Gerlof van GPFP. En ja, bedankt voor de support en enjoy later.